eigenlijk wel hartstikke mooi natuurlijk. Dat we dan eindelijk weer eens even erop uit kunnen. Hey? Ja, ben je morgen wat al in de kroeg of in het restaurant te vinden? Nee, dat denk ik nog net. Ik had nog niks gereserveerd. Dat mag al verrast worden, maar zelf heb ik nog geen actie ondernomen. Jazeker hebben we dat meest, ja. Ik heb wel zin om op het terras te zitten of even op stap te gaan of uit eten. Absoluut, ja. Want dat is een skoflien, wanneer wie het voor het laatst? Nou, dat ze vorig jaar werd. Ik denk vorig jaar zijn we nog even, hè, de koer nog even. En daarna weer het weer gebeurd. Prima natuurlijk, hè? Ja. Ja, dat is alleen maar hartstikke goed voor voor de cafés en de restaurants, dat ze weer open kunnen, dat er weer geld in het laadje komt. Daar zijn ze wel aan toe, dacht ik zo langzamerhand. Dat vind ik wel fantastisch. Ja. Het geeft ook een beetje meer gezelligheid. En, en de samenhorigheid weer. Alleen moeten de mensen zich eigenlijk aan de regels houden. Dat we dat langer kunnen doen. Dat het niet na een aantal weken weer wordt ingetrokken omdat de mensen te dicht op elkaar gaan zitten. Maar het is gewoon lekker gezellig. Lekker uit eten weer een keer. Nee, fantastisch. Ik heb meestal dan mijn ploegje naar het raadhuis of zo. Ja. En dat vind ik altijd wel gezellig. Ja, het maakt mij niet zo heel veel uit, want ik ga er nooit naartoe. Ik ben daar niet zo van. Niet zo van het uit eten en op stap of de kroeg in? Nee, ik ben nu 17 en toen ik 16 werd, toen ging alles dicht. Dus ik heb het nooit meer echt meegemaakt. Dus ik mis het ook niet. Aan de ene kant denk ik wel dat het iets van een verstandige keuze is. Omdat de horeca het wil steeds maar dat het wil weer meer inkomen komt. Aan de andere kant denk ik bij elkaar op elkaar, eigenlijk de meesten, dat vind ik wel een beetje apart. Maar ik snap het wel. Misschien jij dus is het is maar weer om net boeten. Nou, ik zou eerder boeten zitten. Ik zou net zeggen, daar hutje mutje mee. Ik zou het te heet vinden, heel gezegd. Maar omdat het simmer is.